Toen maak je maar de eerste keer zo. Toen gaat die kar niet zo. Toen maak je weer zo die tweede keer. Maar die zo maakt de holikar. Je hebt gerolde kar, of net gespinde kar? Ah, het is opgevallen. Zeg weer? Het is omgevallen. Toen zijn hier bij het plak. Dit is een spoon met pijn. Wat gewoon foto daar zie je wat het is. Ik zoek in de naam as dit weet wat hoe die met je toe uitgeval met die kar en die potte so geskere wat op die gras. Hoor maar wat sê hulle nou van moet jy nie maar ingaan nou weer nie. Als je met iemand anders zit, Wat dan ook, wat dan ook. dan moet je